Dan gaan we zo meteen proeven. Mergbroodje met een krab mayonaise en een kleine kruidensla. Lekker man! Heren, wat vonden jullie van de wijnen bij de mergbroodje? Frank? Nou, ik heb wel drie wijnen. Ik vond wijn 1 paste geweldig bij de krab, de venkel en door dat zuurtje wat erin heeft, ook tegen de merg. Wijn 3, fantastisch bij de krab, fantastisch bij dat venkelachtig wat erin zit. Iets moeilijker bij de merg. En wijn 3 of wijn 2 dan in het midden gaat goed bij de merg, maar ik... De kleine voorsprong, de wijn 1, kies ik. Ik twijfelde ook echt tussen wijn 1 en wijn 3. Wijn 2 viel vrij snel voor me af. Die blies het hele gerecht van het bord af eigenlijk. Maar kleine nuanceverschillen heb ik gekozen voor wijn 3. Want? Waarom? In het glas proef ik eigenlijk een beetje hetzelfde op het bord. Ik proef wat warms, wat zwoels, wat rijks in het glas. Maar ook een fijne energie en fijne zuren. Het warme zwoelen van het broodje merg en het fijne, mooie zilte en energieke van de krab mayonaise. Dus wat ik op het bord vond, vond ik ook een beetje terug in het glas eigenlijk. Heren, de wijnen zoals we die geproefd hebben. Ik heb voor jullie de wijn 1, dat is de Bourgogne Alicoté. Oh ja. Een hele fijne Bourgogne vind ik zelf voor een Alicoté. De tweede is een Saumur. 2010, dus die heeft er al wat jaartjes op zitten. De Chenin Blanc. Ja. De Chenin Blanc. En de derde, de Rui. Rui, dat is Petit Gris, dat is van de Pinot Gris drijf gemaakt. Ah, prachtig. Petit Gris, dat is een heel mooie culinaire... Heel leuk, verrassend. Oké, we hebben een hele gerecht, we gaan het doen. Ja.